Boy van Poppel, Giacomo Nizzolo, wederom tweede vandaag. Je zei het vooraf ook al, daar word ik wel eens moe van. Hoe ging die sprint vandaag? Ja, ik word er niet moe van, maar ja, het zou mooi zijn als hij het dan ook een keer af kan maken. Maar ja, tegen Kittel is gewoon niks aan te doen, die is gewoon zo sterk. Ja, vandaag ging de lead-out veel beter dan gisteren. Gisteren zat ik heel de tijd met hem alleen en vandaag had ik al een paar mannetjes meer voor mij. Dus daar kan ik iets langer mee in de finale, want ja, ik moet toch al heel de tijd veel in de wind rijden. En net kwam ik als tweede uit de bocht. En toen kon ik, ja, zat Kittel denk ik in mijn wiel. Dan kon ik een sprint nog aangaan op 300 meter of zo. Ja, toen kwam Kittel al voorbij gevlogen en toen zag ik dat Giacomo net erachter zat. Dus ja, er is weinig aan te doen op dit moment. Hoe frustrerend is dat? Ja, dat is altijd wel jammer, want een Italiaan die probeert al jaren een etappe te winnen in de Giro. En hij is denk ik al 10 keer tweede geworden, dus het zou mooi zijn als het een keer lukt. Maar ja, de Giro is nog niet voorbij, dus we blijven er vol voor gaan. Dus, ja, en nu, wederom tweede, je zegt het al, ervoor blijven gaan. Waar liggen zijn kansen voornamelijk? Ja, ook vooral in deze kansen, zoals vandaag. Je weet het nooit, hè, als Marcel Kittel een keer ingesloten zit. Of ja, misschien een keer geen goede benen hebt of wat dan ook. Dan, ja, er is altijd kans om te winnen natuurlijk. Iedereen is te kloppen. Ook Marcel Kittel, denk ik. Goed, dankjewel, boy.